Siddhartha, Herman Hesse, hoofdstuk 8, bij de rivier. Siddhartha doolde in het woud. De stad lag al ver achter hem en het enige dat hij nog wist, was dat hij onmogelijk meer terug zou kunnen. Dat leven, zoals hij dat jarenlang geleid had, voorgoed voorbij was. Dat hij tot walgens toe ervan geproefd had. Dat het tot de laatste druppel uitgezogen was. Dood was de vogel waarover hij droomde. Dood ook de vogel in zijn hart. Diep was hij in Sansara verstrikt geraakt. Walging en dood had hij van alle kanten in zich opgenomen, zoals een spons water opzuigt tot ze vol is. Vol was hij van afkeer, vol van dood. Niets was er in de wereld meer dat hem kon bekoren, blij kon maken, troosten kon. Vurig verlangde hij niets van zichzelf meer te weten, rust te hebben, dood te zijn. O, werd hij maar door de bliksem getroffen, of kwam er maar een tijger die hem opvrat, of er was er maar een wijnsoort, een bepaald gif, dat hem verdoving zou kunnen brengen, vergetelheid en slaap en nooit meer wakker worden. Bestonden er nog smerigheden waar hij zich niet mee ingelaten had, zonden en dwaasheden niet door hem begaan, één harteloosheid waaraan hij zich niet schuldig had gemaakt? Was het eigenlijk nog wel mogelijk om verder te leven? Was het mogelijk steeds maar weer in te ademen, uit te ademen, honger te voelen, weer te eten, weer te slapen, weer het bed te delen met een vrouw? Was deze kringloop nu voor hem niet uitgeput en afgesloten? Siddhartha was al voortlopend bij de grote rivier in het woud aangekomen. Bij dezelfde rivier waar hem eens, toen hij nog een jonge man was en van de stad van Gotama kwam, een veerman hem had overgezet. Bij deze rivier stond hij stil. Bleef hij talmend op de oever staan. Vermoeidheid en honger hadden hem verzwakt. En waarom zou hij ook eigenlijk verder gaan? Waarheen? Met welk doel? Nee, hij had geen enkel doel meer. Alleen een diep doorvoeld hartstochtelijk verlangen om deze nachtmerrie van zich af te schudden, deze verschraalde wijn uit te spugen, om een einde te maken aan dit jammerlijke en smadelijke leven. Op de oever stond, half over het water gebogen, een boom, een palmboom, en met zijn schouders op de stam geleund, de arm eromheen geslagen, keek Siddhartha naar beneden in het groene water dat onder hem voorbij stroomde. Hij keek naar beneden en voelde zich geheel en al vervuld van het verlangen om zich te laten vallen en in dit water onder te gaan. Een afschuwelijke leegte spiegelde hem vanuit het water tegemoet. Een leegte die overeenkwam met de verschrikkelijke leegte in zijn eigen ziel. Ja, het was afgelopen met hem. Hij kon niets anders meer doen dan zichzelf wegvagen, dan het mislukte brouwsel van zijn leven stuk slaan. Het wegwerpen voor de voeten van de goden die hem spottend uitlachten. Dit was het grote braken
waarna hij zo verlangd had, de dood, het stuk slaan van de vorm die hij zo haatte. De vissen moesten hem maar opvreten, deze hond van een Siddhartha, deze krankzinnige, dit verdorven en vervuilde lichaam, deze verslapte en mislukte ziel. De vissen en krokodillen moesten hem maar opvreten. De demonen moesten hem maar in stukken scheuren. Met een vertrokken gezicht keek hij strak in het water, zag zijn gezicht daar weerspiegeld en spoog erop. Doodmoe maakte hij zijn arm los van de stam, draaide zich een beetje om en liet zich vervolgens naar beneden vallen om eindelijk onder te gaan. Hij zonk met gesloten ogen zijn dood tegemoet. Toen maakte zich uit de meest afgelegen gebieden van zijn ziel een lang vergeten verleden van zijn opgebrande leven een klank los. Het was een woord, een lettergreep die hij gedachteloos met stamelende stem uitbracht. Het oude woord waarmee elke Brahmaan gebed, waarmee elk Brahmaans gebed begonnen en besloten wordt. Het heilige Om, dat ongeveer zoveel betekent als het volkomene of de voleindiging. En op hetzelfde moment dat de klank Om Siddhartha's oor bereikte, ontwaakte zijn geest plotseling uit de sluimertoestand waarin hij verkeerd had en zag hij de dwaasheid van zijn handelwijze in. Siddhartha schrok ontzettend. Zo was het dus met hem gesteld. Zo verloren was hij, zo verward en verlaten van al wat hij eens geweten had, dat hij de dood had kunnen zoeken. Dat hij dit verlangen, deze kinderlijke wens, in hem tot volle wasdom had kunnen komen. Rust te vinden door vernietiging van het lichaam. Wat al die kwellingen van de laatste tijd, al die ontgoocheling, die wanhoop niet tot stand had weten te brengen, bewerkte slechts dit ogenblik, toen het Om tot zijn bewustzijn doordrong. Dat hij zichzelf herkende in zijn ellende en dwaling. Om, zei hij zacht voor zichzelf, Om. En meteen wist hij weer alles, van Brahmaan, van het leven dat niet te verwoesten was, van al dat goddelijke wat hem ontschoten was. Heel even bleef dat maar, het was in een flits voorbij. Aan de voet van de palmboom zakte Siddhartha in elkaar, zijn hoofd wist hij nog op de wortel te leggen. Zo viel hij in een diepe slaap. Diep sliep hij, niet gekweld door boze dromen, zoals hij al in tijden niet meer geslapen had. Toen hij uren later weer wakker werd, was het net alsof er inmiddels 10 jaar voorbij waren gegaan. Zacht hoorde hij het water ruisen. Wist niet meer wie hij was en wie hem hier gebracht had. Opende zijn ogen, zag met verwondering de bomen en de hemel boven zich en het verleden kwam hem omfloerst door een sluier oneindig ver af en onwezenlijk voor. Het enige wat hij wist, dat hij zijn vroegere leven, in het eerste ogenblik van zijn bezinning meende hij,
in dit vroegere leven de vergankelijke belichaming te moeten zien van iets dat in het verleden lag, een vorige incarnatie van zijn ik. Dat hij zijn vroegere leven achter zich had laten liggen, dat hij vervuld van walging en ellende als hij was, dit leven zelfs weg had willen werpen, maar dat hij aan de oever van een stroom, onder een palmboom, weer tot zichzelf gekomen was, met het heilige oomwoord op de lippen, daarna in slaap gevallen en ontwaakt, en nu als geheel nieuw mens de wereld aanschouwde. Zacht zei hij voor zichzelf het woord oom, waarmee hij ingeslapen was. En het scheen hem toe alsof die eindeloos lange slaap niets anders was geweest dan één onafgebroken innig oom, gesproken en gedacht, een onderdompeling, een algeheel opgaan in dat oom, dat naamloze, dat volmaakte. Wat een wonderbaarlijke slaap was die toch geweest. Nooit was hij zo verkwikt, zo vernieuwd en verjongd ontwaakt. Misschien was hij wel echt gestorven, vergaan en in een nieuwe gedaante herboren. Maar nee, dat was onmogelijk. Hij was gewoon dezelfde nog, met zijn eigen handen en voeten. Ook de plaats waar hij lag was onveranderd, even als het ik in zijn binnenste. Hij was gewoon die oude Siddhartha nog, die eigenzinnige en unieke persoonlijkheid. Toch was er wel iets met die Siddhartha gebeurd. Hij was vernieuwd, voelde zich ongewoon uitgerust, ongewoon wakker, vredig en open voor zijn omgeving. Toen Siddhartha zich oprichtte, zag hij dat er iemand tegenover hem zat. Een vreemde, een monnik, in geel gewaad, wiens hoofd geschoren was, die in meditatiehouding zat. Hij bekeek de man, die geheel kaal en baardloos was, om al gauw in deze monnik Govinda te herkennen, zijn jeugdvriend. Govinda, die zijn toevlucht tot de verheven Boeddha genomen had. Govinda was ouder geworden, ook hij, maar nog altijd droeg zijn gezicht de oude trekken waaruit toewijding sprak, trouw, de zoeker, de zorgelijke. Toen Govinda echter, die voelde dat er iemand naar hem keek, zijn ogen opsloeg, zag Siddhartha dat hij hem niet herkende. Govinda toonde zich verheugd dat hij hem wakker trof. Klaarblijkelijk had hij hier al lang op dit moment zitten wachten, ofschoon hij een onbekende voor hem was geweest. Ik heb geslapen, zei Siddhartha. Hoe ben jij hier gekomen? U hebt geslapen, zei Govinda. Maar het is niet zo goed om op plaatsen te slapen waar veel slangen zijn en waar de dieren van het woud hun weg zoeken. Ik, meneer, ben een volgeling van de verheven Gotama, de Boeddha, de Sakyamuni. En ik kwam met een aantal ordebroeders op pelgrimstocht langs deze weg toen ik u daar zo zag liggen, slapend op een gevaarlijke plaats. Daarom probeerde ik u wakker te maken, meneer, omdat ik bemerkte dat u erg vast sliep, liet ik de anderen vooruitgaan en bleef zelf hier bij u zitten. En toen ben ik,
want zo zal het wel gegaan zijn. Terwijl ik over u zou waken in uw slaap, zelf ingesluimerd. Ik heb me slecht van mijn taak gekweten. Mijn vermoeidheid heeft mijn parten gespeeld. Maar nu u toch ontwaakt bent, zult u het wel goed vinden dat ik weer verder ga, zodat ik mijn broeders kan inhalen. Nog wel bedankt, Samana, dat je over mij gewaakt hebt in mijn slaap, zei Siddhartha. Wat een fijne mensen zijn jullie, volgelingen van de verhevene toch. Nu, ga maar snel. Ik ga, meneer, dat het u goed mag gaan. Meneer? Dank je, Samana. Govinda groette beleefd en zei, vaarwel. Vaarwel, Govinda, zei Siddhartha. De monnik bleef staan. Neemt u mij niet kwalijk, meneer, maar hoe komt het dat u mijn naam kent? Siddhartha glimlachte. Ik ken je, o Govinda, nog uit de tijd dat je in je vaders hut woonde van de Brahmanenschool, van het offer dat wij samen brachten en van toen wij naar de Samana's gingen. En ook in dat gedenkwaardige ogenblik dat jij je toevlucht tot de verhevene nam. In de hof Jetavana was ik bij jou. Maar jij bent Siddhartha, riep Govinda uit. Nu herken ik je. Hoe is het mogelijk dat ik dat niet direct gezien heb? Wat ben ik blij, Siddhartha. Wat ben ik gelukkig dat ik je weer terugzie. Ook mij maakt het erg gelukkig je weer te zien. Jij hebt over mij gewaakt toen ik sliep. Nogmaals bedankt daarvoor, hoewel ik echt geen wachters nodig had. Waar ga je naartoe, mijn vriend? Ik heb geen bepaald doel. Wij monniken zijn altijd onderweg. Zolang de regentijd nog niet is aangebroken, steeds trekken wij van plaats tot plaats, leven volgens de voorschriften, verkondigen de leer, nemen aalmoezen aan en trekken weer verder. Zo gaat het altijd maar door. Maar jij, Siddhartha, waar ga jij naartoe? En Siddhartha zei, voor mij geldt hetzelfde als voor jou, mijn vriend. Ook ik heb geen omschreven doel. Ook ik ben maar onderweg. Ook ik ben een pelgrim. Govinda zei, je zei dat je een pelgrim bent. En ik geloof je op je woord. Maar vergeef me, Siddhartha, als ik vind dat je er niet erg als een pelgrim uitziet. Je gaat gekleed als een rijke, draagt de schoenen van een aanzienlijk man en je haar, dat geurt naar welriekend water, is alles behalve het haar van een pelgrim, is alles behalve het haar van een samana. Dat heb je heel goed gezien, geliefde vriend. Er is weinig dat aan je scherpe blik ontgaat. Maar ik heb ook niet beweerd dat ik een samana zou zijn. Ik zei, ik ben een pelgrim. En zo is het ook. Een pelgrim ben ik. Je bent dus een pelgrim, zei Govinda. Maar er zijn weinig pelgrims in zulke kleren met dergelijk schoeisel of die het haar zo dragen als jij. Ikzelf bijvoorbeeld heb, terwijl ik toch al jaren onderweg ben, nog nooit zo'n pelgrim gezien. Dat geloof ik graag, Govinda, maar nu, vandaag, zie je dan zo'n pelgrim met zulk schoeisel in zulke kleren. Gedenk toch, lieve vriend, deze woorden. Vergankelijk is de wereld der vormen. Vergankelijk, hoogst vergankelijk zijn onze kleren, onze haardracht, het haar en het lichaam zelf. Ik draag de kleren van een rijke, dat heb je goed gezien.
Ik draag ze, want ik ben inderdaad een rijk man geweest. Ik draag het haar als een man van de wereld, zoals een lichtmis dat draagt, omdat ik eens zo iemand was. En nu, Siddhartha, wat ben je nu? Ik weet het niet. Net zo min als jij weet wat jij bent. Ik ben onderweg. Ik ben een rijk man geweest. Nu ben ik niet meer rijk. En wat ik morgen zal zijn, weet ik niet. Je hebt je rijkdom dus verloren. Ik heb hem verloren, of hij mij. Het is in ieder geval voorbij. Snel wendt het rad der stoffelijke vormen, Govinda. Waar bleef de Brahmaan Siddhartha? Waar de Samana Siddhartha? Waar Siddhartha de rijke? Snel wisselen de vergankelijke vormen elkaar af, Govinda. Dat weet je toch? Lang bleef Govinda de vriend uit zijn jeugd aankijken. Twijfel stond in zijn ogen te lezen. Toen groette hij hem, zoals men een voornaam man pleegt te groeten, en vervolgde zijn weg. Glimlachend keek Siddhartha hem na. Hij hield nog altijd evenveel van hem, die zo trouw, zo bezorgd was. En hoe had hij ook anders gekund op dit ogenblik, op dit heerlijke moment na zijn wonderbaarlijke slaap, nu hij geheel doordrongen was van oom. Hoe zou hij iemand of wat ook maar niet lief kunnen hebben? Want juist daaruit bestond de betovering die in de slaap en door het oom over hem gekomen was. Dat hij van alles hield. Dat hij vol blijdschap en liefde was voor alles wat hij zag. En juist daaraan, zo scheen het hem nu, had het hem vroeger zozeer ontbroken. Dat hij van niets en niemand houden kon. Glimlachend keek Siddhartha de monnik na, terwijl hij daar zo voortliep. De slaap had hem veel kracht geschonken, maar hij werd verschrikkelijk geplaagd door honger, want hij had nu al in 2 dagen niets gegeten en hoe lang was het al niet geleden dat hij nog tegen honger opgewassen was geweest. Verdrietig, maar toch ook wel met een lach, dacht hij aan die tijd terug. Toen herinnerde hij herinnerde het zich weer, had hij er zich bij Kamala vol trots op beroemd, 3 edele en onoverwinnelijke kundigheden tot zijn beschikking te hebben. Vasten, wachten, denken. Dat was zijn hele bezit geweest, zijn macht en kracht, zijn meest betrouwbare steun. In de ijverige, moeitevolle jaren van zijn jeugd had hij zich deze 3 vaardigheden eigen gemaakt, niet anders. En nu hadden ze hem in de steek gelaten. Geen van hen kon hij meer de zijne noemen. Vasten niet, wachten niet, denken niet. Voor het ellendigste wat je maar bedenken kon, had hij ze opgegeven. Voor het vergankelijkste, voor zinnelijk genot, voor een prettig leven, voor rijkdom. Het was inderdaad heel vreemd met hem gegaan en nu, zo leek het, nu was hij pas echt een kindmens geworden. Siddhartha dacht over zijn situatie na.
Het denken viel hem zwaar. Hij had er ook eigenlijk helemaal geen zin in. Toch dwong hij zich ertoe. Nu, dacht hij, nu al die vergankelijke zaken mij weer ontvallen zijn, nu sta ik weer zo onder de zon, zoals ik eens als een klein kind gestaan heb. Ik bezit niets, ken niets, ben nergens toe in staat en heb niets geleerd. Hoe wonderlijk is alles toch, juist nu, nu ik niet meer jong ben, nu mijn haar al voor de helft grijs is, nu mijn kracht begint af te nemen, nu begin ik weer van voren af aan. Ben ik weer als een kind geworden? Hij moest glimlachen. Ja, vreemd was zijn lot. Het ging bergafwaarts met hem. En nu stond hij weer leeg en naakt en dom op de wereld. Toch kon hij daar niet over treuren. Nee, integendeel. Hij voelde sterke aandrang om in lachen uit te barsten. Om te lachen om zichzelf. Om te lachen om deze vreemde, dwaze wereld. Het gaat bergafwaarts met jou, zei hij tot zichzelf. En hij kon er alleen maar om lachen. En terwijl hij dit zei, viel zijn blik op de stroom. En hij zag dat ook de stroom naar beneden liep. Dat hij steeds maar naar beneden liep en daarbij zong en vrolijk was. Dat beviel hem wel. Vriendelijk glimlachte hij de stroom toe. Was dit niet dezelfde stroom geweest waarin hij zich had willen verdrinken, eens een 100-tal jaren geleden, of was dat een droom geweest? Ik heb inderdaad een wonderlijk leven gehad, zo dacht hij. Wonderlijke omwegen heb ik soms bewandeld. Als knaap heb ik alleen met goden en offers te maken gehad. Als jongeling heb ik me alleen bezig gehouden met de ascese, met meditatie en contemplatie. Brahmaan zocht ik, vereerde het eeuwige in Atman. Maar als jonge man koos ik het pad van de boeteling, leefde in het woud, doorstond hitte en koude, leerde honger overwinnen, leerde mijn lichaam versterven. Op wonderlijke wijze kwam ik vervolgens in aanraking met de leer van de grote Boeddha. Mijn inzicht werd verdiept en ik voelde hoe de idee dat de wereld één geheel vormde, me als mijn eigen bloed geheel doorstroomde. Maar ook Boeddha en deze grootse visie moest ik weer opgeven. Vandaar kwam ik bij Kamala, waar ik de zinnelijke liefde leerde kennen. Bij Kamaswami, die mij leerde wat handel was. Ik verdiende bergen geld, verkwiste geld, leerde van mijn maag houden, leerde mijn zinnen strelen. Het heeft me heel wat jaren gekost om mijn verstandelijk inzicht te verliezen. Om het denken weer te verleren. De eenheidsgedachte te vergeten. Zo is het toch gegaan. Langzaam en via grote omwegen ben ik toch van man tot kind geworden. Van denker tot kindmens. En toch is dit een goede weg geweest. En toch is de vogel in mijn borst niet gestorven. Maar het is me een weg geweest. Ik heb zoveel domheden moeten begaan. Zoveel zonden. Zoveel dwaasheden.
Ik heb zoveel walging, zoveel ontgoochelingen, zoveel verdriet moeten doorstaan, alleen maar om weer een kind te worden en weer opnieuw te kunnen beginnen. Maar het is goed zo. Mijn hart stemt ermee in. Mijn ogen lachen ertegen. Ik heb moeten ervaren wat wanhoop is. Ik heb diep moeten zinken totdat ik tot de meest dwaze van alle gedachten kwam. Tot de gedachte aan zelfmoord, voor ik genade deelachtig kon worden. Voor ik weer in staat was om het oom te verstaan. Voor ik weer goed kon slapen en verkwikt kon ontwaken. Ik heb een dwaas moeten worden om Atman weer in mijn binnenste terug te vinden. Ik heb moeten zondigen om weer te kunnen leven. Waarheen zal mijn levensweg mij nog voeren? Een krankzinnige weg is het. Een kronkelpad, misschien ook wel een kringloop. Maar hoe het ook zij, volgen zal ik hem. Een wonderbaarlijke blijdschap nam bezit van zijn gemoed. Waar vandaan toch, vroeg hij zijn hart, waar vandaan heb je die blijdschap toch? Komt zij misschien voort uit die heerlijke, lange slaap die mij zo goed gedaan heeft? Of uit het woord oom dat ik uitgesproken heb? Of misschien als gevolg van het feit dat ik ontsnapt ben, dat mijn vlucht geslaagd is, dat ik eindelijk weer vrij ben en als kind onder de hemelkoepel sta? O, wat heerlijk is het toch om ontkomen te zijn, om weer vrij te zijn. Wat is de lucht hier zuiver en mooi. Wat een genot is het om hier te ademen. Daar, van waar ik weggelopen ben, daar rook alles naar balsem, naar specerijen, naar wijn, naar verveling, naar traagheid. Wat haatte ik die wereld van de rijken, van de smulpapen, van de spelers. Wat heb ik mijzelf gehaat, omdat ik zo lang in deze verschrikkelijke wereld gebleven ben. Wat heb ik mijzelf gehaat, mijzelf te kort gedaan, vergiftigd, gepijnigd? Wat heb ik mijzelf oud en boosaardig gemaakt? Nee, nooit zal ik meer zoals vroeger, nooit zal ik meer zoals ik vroeger zo graag deed, mijzelf inbeelden dat Siddhartha wijs is. Maar dit heb ik er in elk geval wel goed van afgebracht. Dit bevalt me, dit moet ik toejuichen, dat er nu een einde gekomen is aan die zelfhaat van mij, dat er nu een einde gekomen is aan dat dwaze en lege leven dat ik heb geleid. Ditmaal verdien je geprezen te worden, Siddhartha. Na zoveel jaren van dwaasheid heb je eindelijk weer het juiste gevoel gehad. Heb je eindelijk weer echt iets gedaan. Heb je de vogel in je binnenste horen zingen en heb je naar hem geluisterd. Zo prees hij zichzelf. Bleef de vreugde aan zichzelf, luisterde nieuwsgierig naar zijn maag, die van honger knorde.
De afgelopen tijd, de laatste dagen, waren een aaneenschakeling van leed en ellende geweest. Niets was hem bespaard gebleven. Alles had hij moeten slikken. Alles weer uit moeten spugen. Het had hem tot wanhoop gebracht. Het had hem bijna de dood ingedreven. Zoals het nu was, was het goed. Hij had nog heel lang bij Kamaswami kunnen blijven. Geld kunnen verdienen, geld kunnen verkwisten. Zijn buik had hij vet kunnen mesten, terwijl zijn ziel van dorst omkwam. Hij had nog wel heel lang in deze zachte, geriefelijke hel kunnen wonen, als dat voorval er niet was geweest, dat ogenblik van volkomen troosteloosheid en diepste wanhoop, dat ogenblik toen de kruik ieder moment kon breken, toen hij daar boven het stromende water hing en bereid was zichzelf aan de vernietiging prijs te geven. Dat hij deze wanhoop, deze hartgrondige walging ervaren had, maar ook weer te boven was gekomen, dat de vogel, die bron van geluk en die stem in zijn innerlijk desondanks nog in leven was, daarom was hij zo blij. Daarom moest hij lachen. Daarom straalde zijn gezicht onder zijn haar dat grijs was geworden. Het is goed, dacht hij, om alles zelf te beproeven wat men moet weten, dat werelds genot en rijkdom geen goede dingen zijn. Heb ik als kind al geleerd. Weten deed ik het al lang, maar werkelijk ervaren heb ik het nu pas. En nu weet ik het echt, niet alleen in mijn denken, maar met mijn ogen, met mijn hart, met mijn maag. Ik ben een gelukkig mens dat ik dat weet. Lang dacht hij na over de verandering die zich aan hem had voltrokken. Luisterde naar de vogel die het hoogste lied zong. Was deze vogel dan niet in hem gestorven? Had hij diens dood dan niet gevoeld? Nee, het was iets anders geweest dat in hem gestorven was. Iets dat er al zo lang naar verlangd had om te sterven. Was het niet datgene geweest wat hij eens in zijn vurige jaren als boeteling had willen versterven? Was het niet zijn ik geweest, zijn kleine, bange, trotse ik, waarmee hij al jarenlang strijd had geleverd, dat hem altijd weer had weten te overwinnen, dat na iedere versterving weer de kop opstak, blijdschap onmogelijk maakte, zich gretig openstelde voor angst? Was het dat niet geweest wat nu eindelijk de dood gevonden had, hier in het woud aan deze lieflijke stroom? Kwam het niet doordat ik gestorven was, dat hij nu als een kind geworden was, zo vol vertrouwen, zo vrij van vrees en zo van blijdschap vervuld? Nu begon Siddhartha ook te begrijpen waarom hij altijd als Brahmaan, als boeteling, tevergeefs met dat ik gestreden had. Al dat weten
had hem daarbij gehinderd. Al die gewijde zangen, al het offer, het omvangrijke offerritueel, al die zelfkastijding, al dat streven en doen. Hij was verschrikkelijk hoogmoedig geweest, altijd de intelligentste, altijd de ijverigste, de anderen altijd één pas voor. Hij was altijd degene geweest die het wist, altijd het beste thuis in geestelijke zaken, altijd de priester of de wijze. In deze priesterrol, in deze hoogmoed, in deze vergeestelijking had zijn ik zich verschanst. Daar had het zich stevig genesteld. Daar groeide het, terwijl Siddhartha dacht het te doden door te boeten, door boete te doen en te vasten. Nu zag hij dat in. Ook zag hij dat die stem in zijn binnenste gelijk had gehad. Die stem die hem vertelde dat hij geen verlossing bij de goeroes zou vinden. Dat was de reden waarom hij in de wereld had moeten gaan. Zich aan genot en macht, aan de vrouw en geld had moeten verliezen. Dat hij een handelaar, een dobbelspeler, een drinker en een vrek had moeten worden, tot de priester en de samana in hem gestorven waren. Dat was de reden waarom hij deze afschuwelijke jaren had moeten doormaken, de walging had moeten leren kennen, de leegte en de zinloosheid van een desolaat en verloren leven had moeten dragen, tot het bittere einde, tot hij door wanhoop verscheurd werd, totdat ook de losbol Siddhartha, de vrek Siddhartha, aan zijn einde kon komen. Gestorven was hij. Een nieuwe Siddhartha was opgestaan uit de slaap. Ook hij zou weer oud worden, zou weer eens moeten sterven. Vergankelijk was de stoffelijke vorm. Maar nu was hij jong, een kind. Die nieuwe Siddhartha. En hij voelde zich ontzettend goed. Zo dacht hij, terwijl hij lachend naar het knorren van zijn maag luisterde, dankbaar hoorde hoe een bijtje zoemde. Blij keek hij naar de rivier die daar stroomde. Nog nooit was een water hem zo goed bevallen. Nog nooit was de stem en de gelijkenis van het stromende water zo direct en zo mooi bij hem overgekomen. Het scheen hem toe dat de stroom hem iets belangrijks te vertellen had, iets dat hij nog niet wist, dat hem nog te wachten stond. In diezelfde stroom had Siddhartha zich willen verdrinken. In hem was de oude, vermoeide, wanhopige Siddhartha zojuist verdronken. De nieuwe Siddhartha daarentegen voelde een diepe genegenheid voor het stromende water en besloot bij zichzelf hier voorlopig niet te vertrekken.